Het Curaçao Medical Center heeft dan extra bevestigd dat er vannacht om 2 uur een patiënt is opgenomen met een coronabesmetting. De patiënt wordt in isolatie gehouden. Het is een van de 3 toeristen waarvan al bekend was dat ze besmet zijn. Het gaat om 3 Nederlandse toeristen uit Noord-Brabant. Epidemioloog Izzy Gerstenbloed maakte gisteren het aantal bekend. Eerder was al bekendgemaakt dat Curaçao geen mensen meer toelaat om verdere besmetting te voorkomen. Curaçaoënaars die terug willen keren zullen daarvoor hun cedula en hun retourticket moeten laten zien. Dat zei minister Zita Jezus-Liitu van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Ordening. Zowel de luchtvaartmaatschappij als de douane op Curaçao let daar volgens haar streng op. Jezus-Liitu heeft een video gemaakt waarin ze vragen hierover beantwoordt. Alle scholen op Curaçao zullen vanaf morgen de deuren sluiten om verdere verspreiding van het coronavirus op het eiland te voorkomen. Dat heeft minister-president Eugène Ruggenaat zondag gezegd. Ook alle kinderopvangen gaan dicht. De sluiting van de scholen geldt in eerste instantie voor een periode van een week. Daarna wordt besloten of het nodig is de scholen verder dicht te houden. De bedoeling is dat alle leerlingen die in hun eindexamenjaar zitten wel gewoon naar school kunnen. Minister van Economische Ontwikkeling Giselle McWilliam gaf gisteren tijdens een persconferentie van de overheid aan dat de maatregelen om de grenzen te sluiten veel geld kost. Ze noemde een voorlopig bedrag van $20 miljoen dat hotels, restaurants en de rest van de toeristische sector op Curaçao direct al mislopen en dat bedrag kan alleen maar hoger worden. McWilliam is er echter van overtuigd dat Curaçao, als de crisis eenmaal weg is, er zeker weer bovenop zal komen. Mensen die ziek zijn kunnen vanaf vandaag naar hun huisarts bellen. Er is geen noodzaak meer om daadwerkelijk langs te gaan. Indien nodig kan de dokter een recept naar de botica mailen en kan de patiënt iemand anders de medicijnen op laten halen. Dat heeft de Curaçaose huisartsenvereniging gisteren tijdens een persconferentie bekendgemaakt. Ook voor AO-meldingen kan vanaf vandaag met de huisarts worden gebeld en hoeft er dus niet meer langs te worden gegaan. Een Canadese man van bijna 70 jaar oud is gisteren overleden in zijn hotelkamer op Curaçao. Hij verbleef in een hotel in de buurt van Groot Piscadera. Hij voelde zich 's middags niet zo lekker en ging even op bed liggen. Later bleek dat hij in zijn slaap was overleden. De politieke partij MAN heeft haar bijzondere partijvergadering van aanstaande zaterdag uitgesteld. Dat heeft voorzitter van de partij Yves Koop bekendgemaakt. Het heeft allemaal te maken met de ontwikkeling rond het coronavirus. MAN zou aanstaande zaterdag tijdens een bijeenkomst een nieuwe politieke leider kiezen, maar dat gaat voorlopig niet door. Even ander nieuws, want de jaarlijkse grote vrijwilligersactie Cura Doet was afgelopen weekend een groot succes. Het ging om de 7e editie en de Extra meldt dat er dit weekend weer veel mensen hebben meegedaan en dat veel scholen een nieuwe lik verf hebben gekregen. Ook was er veel aandacht voor tehuizen voor bejaarden. Veel daarvan zijn opgeknapt door vrijwilligers.